Het ministerie van Openbare Werken wil bijdragen aan een veilig verkeer voor scholieren. De uitvoering van het schoolzoneproject moet daarom in dat kader worden gezien. Dit liet Lucretia Beeldstro, hoofdafdeling Beheer en Onderhoud Verkeersvoorzieningen van het ministerie, donderdag weten tijdens een persconferentie. Als onderdeel van het project worden voornamelijk wegmarkeringen geplaatst, zodat het oversteken makkelijker kan geschieden. Waarbij het schoolzonegebied De Zorg en Hoop is voorzien van wegmarkering en verkeersborden. We hebben dus geïntroduceerd beter reflecterende borden. We hebben verder ook geplaatst de groen-witte zebrapaden. En tekstmarkering hebben we ook toegepast. Dit zijn foto's van de reeds uitgevoerde werkzaamheden. We hebben de kruispuntmarkering. En aan de onderkant kunt u zien op de foto is dus te zien waarbij de zebrapadmarkering wordt aangebracht door middel van de verfmachine. Eerste foto van het schoolzonegebied, dus de tekstmarkering. En ook nog een foto van de groen-witte markering, welke is toegepast. De groen-witte kleur moet de attentie van de weggebruiker verhogen. Wat dus moet betekenen dat onze studenten en leerlingen veilig de oversteek kunnen doen. Het ministerie van Openbare Werken wil daarnaast ook een veilig verkeer creëren voor elke weggebruiker. De verlichte kattenogen die onlangs zijn geïntroduceerd worden in dit verband geplaatst op wegen waar de straatverlichting slecht of niet aanwezig is. Deze manier van verlichting is nu in pilotfase. En de verlichte kattenogen voor nabij zebrapaden moeten vooral dus voorkomen op plekken die in de avond heel druk bezocht zijn. De aannemer is GNH Infrastructuur en Wegmeubilair Suriname en de geplande oplevering is voor juli dit jaar. Openbare Werken zal later dit jaar ook een ander project uitvoeren in alle districten, waarbij de focus vooral zal liggen op de veiligheid nabij scholen.